Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato we spoke de ala de jong wang. Anyong tu Sranan San E Psa barodi. We barodi not go mit Zuidoost, we go mit West. We spedef ma masernang. We barodi we karif ko Arki de prenspari tori. En mis don janga bra Ruth. Ja, maar Gambo, volgens mij begin maar bar ala des ma ordinatrasi, ala de diaspora, ala de Sranan San E Psa we bar de odi. En we actie vanuit het programma die zo hard is toer de bangi. Fuko Arki de prenspari tori, want die we tak over ala de tori, Sasa en San E Psa. We leggen uit precies wat is aan de. En zo maar Gambo. Na so atorde, want jere ja. Inom hori serfa spotu. Omdat dat na moro gevaarlijk zijn sa kamitwan libisma. If je denki, taki na sasan de terwijl, is a bliksemsgoed, tak anobung. Maar je legt er aan uit, tak im taka boom, i verstang. Omdat na juwan sa payoff en na mosterd, fu abunji ju. En dat nog kan vijf na tor dat hij. Maar dat is zo. Ja, helemaal leti. Dus was wel heel erg uit. Je hebt helemaal gelijk, ja. So, dan tidena day, nowadays, afverkiezen gokba. En die afverkiezen is gokba da si fakuku seti. Uno tak fakuku parati, wana seja kuku no parati. Da efigo luku na, taki na ome partij. Sdong, tjade serf ka wande ano noa sandis be bori. En bara Ruth? Ja. Ano noa be bori. Nee. En dat one partij want napu. Da wala mala, do sdong, do bash urigeri, tap one partij. Nog erbij met rassentimenten na ala de sandati. Maar partij napu lekwa rots in de branding met 17 zetels. Op eigen kracht. Ja? Maar feit denk dat toekomt, Ruth. Van 17 zetels? Ja. Ja, nou. In de eerste plaats, een president. Ja. Sadu. Ja. Die kon de man, die is er een man. Ja. Je begrijpt dat man tek abra. Ja. Was aan bij takrut ook. Ja. En dan ben ik tek vroeg abra. Ja. En dan ben ik wachtie, ik zou je wachtie nou komen. Ja. Volgens een wet. Ja. In drag abra. Ja. En ben ik tek vroeg abra. Omdat de vorige president, aksama, tak ik teki, omdat mi klem. Ja. Mi no ma salaris, mi sker, maar soort fasie. Ja. En dan man go van uit dat ik, president Santoki, nanga de man ving. Ja. Aba systeem voor man, pai a salaris nanga, abede ook to vakantiegeld. Ja. Voor pai uit. Waardoor amaji president snel abra. En hij was president draai. A president broko direct aan IMF. Ja. Ja toch? Alleen voor sit akondre. Natuurlijk bepaalde sani, tiki, sang trangaja volk. En dan betak ook toe, dat je reden wordt. Tayo bere even. Ja. Maar daarna, dat is aan de waka. Ik ga het allemaal zeggen. Ja. Dus, Ja, verstaan. dat is sanati, eigenlijk. Dus dan, if me verstaan zijn boom, dan berekent dat hij a president dis don no ete. Ja. Isabi toch? A decati. Ja, tuurlijk. Isabi toch? Mm. Want alla de koskosi, Mm. de bijitaki, de belediging, isabi toch? Persoonlijke belediging over die dati alla soort sani trunanga lei, de mantaki. Maar die eitek akondere abara, dat unom frigiti. Amateka akondere abara nanga bumbiji paimang, pe inoma seki. Dus adjers akondere be de no keurslijf. Isabi toch, lek wan dwangbuis. Isapte dem nga tapi ino bari. Na bar no moye bari. Maar no man moto. Da president disi. Teka dekati da takiere no.
met wa IMF. Omdat teramai tak ter president nobega IMF is mooi en waar. Maar toen waren onze dividenden niet verpand. Er was nog speelruimte om op eigen kracht zaken te realiseren. Alhoewel men frustera bij mandati, want die dat tap wan jari. Je verstaan Masrafini Chan. Ja? Want, en onder Masrafini Chan, a president is bedien, minister van Justitie. Je verstaan. Zo. Om terug te komen, de president die zorgt dat hij agosdong nanga mana tafara. Pe abem goyere belediging, harde maatregel. Dat if inopai apai man, maar brarot inoman je hebt fapai man do kom. Leg me uit. Apai man voor vorige regering? Ja. Onder leiding van meneer Bouterse? Ja. Je begreep me, zeg. De man skeer. Het enige Sasa kan doen, je leni. Ja. Maar, je wil een IMF. Nee. Wat tegen IMF, dan moet leni naar 1,2% rente. Ja. Maar, ik ben doe een paar restricties de. Zij doet toch, voldoet toch? Isabi, je moest doen, dan leg je uit, je rent met leni, maar dat hem doe en dat hem doe. Zo maar je jas. Dat wordt ik een trafasi. Ja. If je logo een vrouw. Ja. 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 Dat vrouw dene oso, aben oso, a defeng. Maar you, inabo oso. Je verstaat toch? Ja, desma die kon je kontang. Dat vrouw leg je uit dat jere no. Te man te we do disi, brek te we do disi, neti we do dati, en zo. Dus aan zo apprecieer ze. Maar atrase, a keihard werken voor zorgen dat je a vrouw tak me wan tang instant me wan kom boven water, want wan map safes a vernietig. En jude kon, moest ko je bouw asan opbaga. Dat zei je tak, je te a vrouw tak no wani. Binnen denk je dat die, je hoort kom mee, want je want meka oso, peo tang. Ja. Draai boom toch? Ja. Je want meka kom boom. Ja. Want als atakro, kijk, nog wel libis maar bedenk je, hè. Want dan takro, fasi. Je want go vooruit. We suma sa fen bunda takano wan bong. Dus dat hij. Want dan mi feni taki dan teji odi yanga was mataki. We pina. So pina ye pina. Na wa onnozel pina ye pina. Want iserefi kan mek moeite fu chayu anugo na yu mofo. Dat is zo. Isabi toch. Ino ka wakti taki wan regere mu sorgu yo. Ino malengri. Ja. Ino de geest is gestort. I abi boom common sense verstand. Dat want dat de regering heeft voeden je op. E sorry fa akang trafasi. Ja. Isabi toch. Fuk moto uit asan so bede. Apaimang. En apaimang dete. Natuurlijk. Wat deel pai. Ja. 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 Maar het is ademruimte. Ja. Want sabo de consequenties te de mano bego tak over schuldherschikking ala de sandati. Sabo de consequenties. Sabo op sanga sernang. Dat deel voor Sernang, bedrijven, Sernang schrijft abi regering abi. Op aandelen. Aandeel, daar moet je serien toch. De man want deze je ziet toch. Ja. Oh serie, staatsolieboklari. Ja. Kan de SLM, haven, alles is niet beklari. Ja. Hier hebben we toch. Dus als dan die man vergeet, maar het was aan die man dat u vergeet taki. Dat die regering tek abra ook toe. Dat COVID bede. COVID bede. 2 jaar ongeveer. Ja, 2 jaar lang. Next no beuroko. Not no beuroko. Economie lam. Ergoron tapu. Na ergoron tapu. Ja toch? En die more rekening. Ja. Taki. We weinig produceren. Ja. We importeren more voer. Dus in Barika, alla de samus moto dape. Da oorlog voor Rusland en Oekraïne. Dat de bigi kondere, like Nederland, Duitsland, Karkong. Den serf bij Bari. Ja. Ja. Dat fataranga van dem taibere. Dat you die op een import-economie, dat je bent taibere toe. Zeker. Want dat slachtoffer door je vieren dubbel.
100%. Maar gado bless Sranan. Ja. Omdat afas van gado bless Sranan, we hebben een vruchtbare bodem. Ja, weinig presi in Sranan pe itruswan sana doti anegro. Ja. Isabito. Ja. Dus ik kan doen sani. En we zijn een talentvolle volk. Pe creativiteit pe sani. En dat regering is doe. Ja. Onder leiding van Santoki bedoel je? Ja. Oké. De man doen. Ja, bisma be gastek na cursus. Ja. Ja, tramang be godu wiri tori. Ala de sandati via ministerie van Arbeid be kan go leervak. Den drop-out ala de sandati. Maar het moet aan jou liggen als individu voor takiere no. Mi wani do me na een ontwikkeling van konderen. Mi want de een basis van economie van konderen. En als dat nou een prenspari, want if ine do me, dat is donomo e shuffle na je voeten dat je geeft af je kosi, dat inodoro, dat je vindt dat anego. Ja, en daarom, Mr. Gambo, daarom het programma is de, en we tak pas aan de, wie soort regering komt. Ja. En je tak ook toe, if you schreef in neteki anu, trus going grong en doen sani, Ja. dat wie soort regering komt, je tankosi. Ja. Omdat, met Luku, a regering onder leiding van Santoki, binnenland. Ja. Maar bij Luku de man dat de kies apparaat, machine voor prani. Ja. Machine ben je dat je kies Ja. sani. Je doet tori, je pransaba, je raspa manga machine. Ja. En dan anu moro. Nee. Dus ala de sanati. Maar if you lecture na masrefi, is donomo. Ja. Je wacht een pakket of je wacht die sang regering of jiu. Ja. Dat je dan zo. Omdat lukuno, ala de kondere, die jere taki AOW na some money. Isabi tok, taki sociale steun na some money. A money dati, ik moet aan wat presjara. Natuurlijk. Ano druk de mij druk en gewoon. Nee. A money, ik moet aan wat pressie. Dat bijvoorbeeld, ja, de ma pour subsidie bepaalde sani. Want na zo'n relatief soso. Dat is. Isabito. Dat is. Dus voor wat, hoort wat. Ja. Isabito. Ja. En dat na een beleid die er asan jong jesranamang. An jong, want de man obe sabasan dati. Nee. Na eerste president die tak me kon, me schaf de subsidie af. Ja. Alleen voor mek a economia gezond. Ja. En je schaf je af. Dat betekent bepaalde bedrijven. Nee, ik heb subsidie, moro. Nee. Dat jullie senamang. Ja. Dat mij luku tak hier. De man die nabe zo geweldig. Ja. Pina. Ja. Dat mij luku misschien een verschil. Want Ja. als is dat een jonge bedrijf, toch? Ja. Dan moet ik nou met pura sinds dat hij, dat met Gines massa hebben dringend nodig. Juist. En plus, de regering is zo ook dat hier, no. Kotek elektriciteit. Nanga water, kotek zo. Ja. Dan mij sorry dat hier, no. Fossi, kan je beli bikran oppo her Dines pang. Ja. Maar nu, im let op, want if je libe oppo, of je let van je dingen net, Dat je vier niet saka. Ja, vier niet saka. Je begrijpt dus eigenlijk, like, zei dat iemand zeggen, Gambo, a regering, Santoki be voed die op. De mij voed die op. Ja, ja. De mij lady family die. Ja. En dat uiteraard een regering die si bedwingen je of tanga nooit fugo worko na je huishoudboekje. Ja. Figo luku sayo je uit na sang ode de inkomsten fi. Je worko, Ja. je chis so many. Maar dat tigo luku je huishoudboekje de je ziet dat dan a stroom komoro furu. Ja. Isabito. Ja. Dan mim draai anu paraboto. A watra komoro fu dat wanta ka kramp tapu. Ume laptop tapu serefi na Juist. oso. Juist. Dat, hey, ilibi faya leti ni camera maar no de na camera. Ja, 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 ja. Bijvoorbeeld. Ja, ja. Isabito. Ja. Zijn de liba douche. Ja. Solanga Zolang- opo. Ja. Isabi na watra we voor morsu. De soort sandati. Ja. Dus, sa uwantaki ina programma disi. Nadati nooit eerder ubesap disi. Dus dat zijn jong. Dan, maar, if iemand toon begrip, if iemand heeft toon begrip
Omdat alla de jaren i libit onder subsidie de man bij GDG, maar money moet motan wan presi. En im generera money dati. Ja. Ja? De nom go Luku, taki ya ma minister dati rewan dir waji, yere jaso. If mina minister, want so mij teka san dat lek voorbeeld, Ja. maar in de trakonder pede mij doen na een show. Want te een buitenlandse gast kon een minister op bezoek. Dat is am gos dagerangen. Nee, mijn actie Nee, toch? Nee, natuurlijk niet. Natuurlijk niet. Dat moest dan wel. Was toeru, mooi toeru. Je moet ontvangen, man, toch? Ja, man go kotwa kerbasif jaman water afgiring. Nee, alles moest daar. Alles moet aanwezig zijn. Dus aan de hand voor een worko die Ja. dat de na minister even doa worko boem Ja. of niet. Dat. De kan liever kritiek dat een minister. Ja. Of een ambtenaar Ja. die net doen worko naar behoren. Ja. Je snapt het toch? Want dat heeft ook een rol gespeeld. Pede man berekent dat je aan de regeren met gens, met poren, met mekdesma, at die bron, Ja. met die perden. Ja. Je snapt het toch? Dat nou een takru attitude. Ja. Je verstand. Ja. En dat uno ap fanudu in a kondere. Uno ap trobi fanudu in a kondere. En te tak nanga sons ma, ano trobi e meki. Maar de e wan mek trobi nanga you, omdat de waarheid hard is om aan te horen. Ja. Ja? Als je de waarheid niet onder ogen kan zien, ino man verbeter je serefi. Ja. Isabito. Ino man, go ino an dumuru kamera de actie serf tak, jong, samen doe verkeerd, jong. Zij de meka san nego. Isabito. Lekteshi take asa nego de kosi. Ja. Na dat is schuld. Maar in een vraag je eigen af, tak, wat is mijn bijdrage? Samen het doe. Dat vooral. Ja? Dat vooral. Samen doe verkeerd. Samen draai me anu. Mim draai anu para boto, mim doe disi. En zij doet dat onder. Samen doe ja kondere. Ja. Is dat hier. Ja. En minanga you, na poti smap ching. Ja. Ano gewoon utang dak motolek mana fadon kagorong. Work o shoka. Dat hier. Ja, want die ben vertermi toe. Van mante opo imgo tai kau. Ja. Tai karabita. Kala de wana. Isabita of mi, de manga mima ube bronkrofaya. Ja. Ube do disi. Ube prangorong. Isabita. Je moest wat doen. Ja. Isabita. Daarom, o archi wan poku. Superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned. Well, everywhere is war. This your war. And until there's no longer first class nor second class citizens of any nation, until the color of a man's skin is of no more significance to the color of his eyes, I've got to say war. And until the basic human rights are equally guaranteed to all without regard to race, this your war. 'Cause until that day, the dream of lasting peace, world citizenship, and the rule of international morality will remaining but a fleeting illusion to be pursued, but never attained. Well, everywhere is war. This your war. War in the east, war in the west, war up north, war down south. This a war, rumors of war. And until the ignoble and unhappy regime that
in Mozambique, South Africa, yeah, subhuman bondage, yeah, has been toppled, yeah, utterly down destroyed. Well, everywhere is war. It's your war. War in the east, war in the west, war up north, war down south. And this a war, rumors of war. And until that day, the African continent will not know. Dan utak fa beleid die beda fesi. Ja. Dan wogo sademan di okong paramisi. Maar volgens mij gewoon naar paramisi, maar biftak dat hij want als domi dwars. Zijn er weg van de minste weerstand. Ja. Nou, dat vindt plaats. Omdat if je op een president die ik corrigeer, je tek je op je vinger, wie je minister, wie je na sang, dat je nou een jere, je een play chantage politiek. Ja. Dan me mek wan commissie die moest go door ko Jimmy. Of me pot wan onderminister die moest en asan dat jepi. Ja. Ano worko brada. Ja. So, Ja. dan nou a regering die de kom, die moest tek pressie dat de man betak over wan nieuw passie. Dan ga do change a libi. Ja. Dan o teku ayelu o fali bo change. Fai denki. Ja, maar ze gaan natuurlijk ununa sanamang. Ununa sanamang en uno te play bal ook de swappa maat ook. Ja. Dat we net doen. Une taki, wanneer de regering ik kom, we wisten dat de man doet heel goed. Ja. Omdat, if I sang op boe in een andere, misser voor Briti en massa Gambo ook toe. De gram chinfuno, de chinfuno obriti. Allemaal Briti. Alleen, de Sansa utaki, van Sademan beloof en Sademan taki, uit het programma die zie. Ja. We controleren dat wel. Zeker. We volgen dit. Omdat, we Sansa hinder het volk die zie, met de continu en de komende regering. Allemaal. Alle dingen, de partijen, zo kunnen regeren. Nou, taki, continu de mij tak, friends en family. Ja. Asanati, betekent eerlijk maar Gambo, stormy pinso. Ja. Omdat onze nang, wij zijn zo weinig. Misa mijn buurman, misa mijn overbuurman. Wow, biji familie. Juist. Dus, te je taki, over friends en family, dat betekent dat te misas doorlijk minister. Dan mag ik, mimati in dienst. Mino mag zitten nestje. Dan sap ta kama aba kennis. Ja, mino mag zitten. Nee. Want brada mi wani, mino mag zitten. Dus men vraagt me zelf af, dan een suma joroko. Je begrijpt toch? Zo. Wat friends en family, dat je daar hier. Ja. Next moro. Ja. Over trattori. Continu a volk, tegen naar toekomstweg, tegen naar Sorgu, tegen Lelydorp, tegen moro para, continu. Dus maar dat is ook over friends en family. Maar is dus we lukken dat. Ja, maar is dat sanasani? Ja. Tegen wan beri. Ja. Ja? Ja. Dat je go shisma. Die no beshi omelanga. Ja. Dat we sekanu we brasa jongu fa. Uno mit omelanga. Ja. Dat je te jama jonga jawo kan komiti yo. Ja. Ja. Terwijl no wan man die jangen libi boom. Ja. Ja. Isabi toch? Ja. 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 Ano be de wan boom matino? Ja, toch, tuurlijk. En maar Gambo, moet je eerlijk. Luku, je wil ook als andere. Ja. Mi met de EBS man. Ja. Toch? Ja. If one matif me, nou mat friend toch, nou mati toch, je ook toe. Ja. Mi belly op, maar Gambo, je redden, mi gasa, zo. Wat probleem, wat familie mi dede. Ja. Dus mij moet aan Nederland komen. Zodat je je kan jim. Juist, na mati. Na mati ba? Ja. Is dat toch? In principe, ik ben Arki de pas maar manager zo. Ja. Dat in termen dat je dat ga ik niet doen. Je moet volgens regel. Ja. Regel na je kon dappen. Ja. Je kon zien en zo. Telemaal bobel me. Je reno me zet wat tori, IBS, stroom tori. Maar dat ik kan niet volgens regel. Ja. Ja, dat de maar leggen. Zo, maar regels zijn er. Ja, natuurlijk. Begrijp je? Ja. Regels er. En de regels zijn geschreven. Ja, tuurlijk. Zeg geschreven. En daarom, Mickey, de internationaal orgaan dat met dat kat op mijn gebied. Ja. Leg je uit dat er zijn wel
if je dit op een niveau, Ja. je kan take een besluit Ja. voor zorgen dat je iemand maar wat jeppie, want het is je medemens. We zijn Natuurlijk. maar met 600.000 in dit land. Natuurlijk. Ik ben helemaal eens met je. Ja, Gambo. Ik ben eens dan met je. moet zorgen dat je Ja. niks mag in gevaar komen Ja. voor zorgen dat me je pas mag. Ja. Ja. En zoals aan de inability toe van regering, Ja. if you have a know-how, mi man vertrouw je, Ja. fi doan pis worokoje, Ja. daar akondere. Dan mogen zoeken we man, die mi no sap kaptein of stuurman van man, Ja. maar omdat man a man no de boom, dat mi got op een basis dat hij Ja. Nou, dat curriculum fiteen af de morgen. nee, en het probleem dat mi abi moet zeggen, omdat je legt uit, wetenschappelijk, je legt uit Sasande. Ja, Maar tegen mij gaat op een podium gaat napo, Ja. en met die bari, ja, dat kleine man, op Chiman, Ja. zijn grabu, ja, dan moet je nog friends en family. Continu als ze twee im leggen maar uit, als ze zeggen, je het ook nou. ja, Dat mij begrijp je toch? Ja. Dan nou, als die regelde, maar dit toch? ja, Dat. Maar je niet komt met die bari, want je want winnen verkiezing. ja, Je want winnen verkiezing, de gebruik als een nati, friends and family. moet tegen la trama. Voor tackle later. Want a trama dat die bede, je ook toe, teos doen. En is die dat keren nog met fascinatori, dat je kan wel met die sabasani, Ja, dat keren nog breken na tora Jimmy, checken Jimmy. Ja. Nou, mativito. ja. Maar je is zeker dat man, Iemand vertrouwen man. juist, je vertrouwen man, maar nou mati. Dus, asan dat die, me een probleem. Dus, ik ben leggen vallen uit dat hier, als het kan, Ja, dat kan toch? ja, Maar, dit is naar de geschreven regels, en dat nog een uitzondering. ja, Dat is dat. Maar dan ben je nogmaals, if mi gua para, mi gua como wenen, Ja. Sarah maga nikeri, dan ben je daar, meneer, Friends and Family toch, maar bij de Friends and Family toch. en dat de mij tak if man uit toe. Ja toch, Friends and Family, terwijl, asando de zo direct, je leggen volk uit, en op zo'n manier, je hoort volk voor de gek, hè. Ja, je here jas kom je stombo. Je hoort volk voor de Ja, gek. tuurlijk. Voor zijn de mek je hoort volk voor de gek. Je creëert een situatie pe je moest constant nasma die vindt dat je doet friends and family. Ja. Voor constant daarbij dat tekens dat in een work aan Sranan man. Nee. Je tek man buitenlanders komen, want Ja. janga de no de bunta. Nee toch, ja, no, are mati. Aan uw mati toch? aan uw familie. Aan uw familie Ja, toch? ja, ja, ja. Dat je tek den kon doen work, Ja. dat zij je doen aan de Sranan man die ja die saba work. Ja. If ik go tek a president die stega kondere abara met mutaka sanlek fasandera. Dan je go miti tap ministerie financiën want to saka aan a papiera. Ja. Harde schijf no de Ai. tap computer. Meneer. Isabi toch? Ja. Dat is zomaar mijn vertrouwen. De matifito. Je trekt de matifito naar familie of wie dan ook. Maar dichtbij man, voor ze dit of dat je toch? Ja. Ja toch? So, we atje man luku man utakik man na ala daily bi. Ja. Wansanum sabi. Dat politiek ne sorgusma. En mi etak op eigen titel, want mi dis ja zo politiek ne sorgumi. Nee. Sa yung do, yung worko teranga, yung bouwen carrière op. En if je dat worko, je worko wan presi, no mes daragi, no praxeer tak yo nakbaas. No praxeer tak yo nakamandi aba bedrijf. Nee, dat aan no eng. Je moet jezelf opwerken. Studeer. Go broko yede, go leren wansani, go sabu wansani, san you de you eigen. Je sabi toch? Want misaf taki, ibe ap teng, te de man best don, awan borrel tafel, je wan tori don, maar tak jong. Jong man, ko set wan ko sen jimi fu wan ko so jong. Ja. Daya wan man da pa wan se pichi. Jong is ap so wan man, maar doen gevaarlijk boom. Ja, ja. Je verstaat toch? En het waren praktische mensen. Ja. Dus zo ook toe, if je eden no donji naten, universiteit aan de presidenti. Maar gado ji wan gave, wan kennis,
Wie kan doen sani, dan moet je daarvan gebruik maken. Je moet het uitbuiten. Voor zorgen dat je doet mee naar ontwikkelen naar de economie. Want je moet een economische basis hebben in een Libië. In elkaar Libië op losse schroeven. Als dat een mooi sani, heeft alle schroeven in een stilo. Zo faya waka. Ja, dus dat die. Je verstaan. Dus dat. Dus, sami wan tejono. Vooral de jongwan, usabu serefi, uno mekis maju 69. Ja? Zorgu fi serefi. En sa belangrijk. Terus yani na grong. Pranwa sani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dan af de letterlijk takim go prang grong. Maar kan die sab meki wiri. Kan die sab mek bicycle. Kan die sab repareer brush cutter. Isab repareer machinezaag aan de sandati. Dan moet je tot je eigen maken. En dan, in plaats van te schrijven donsa naar Facebook, de go schrijven op Facebook, dat we hier no, meneer Leandro, na meneer Leandro, me machinezaag, me brush cutter, ik kan kom, dan me concurreren aan het raman. Isab het ook. Of me zeti wiri, of me disi. Dat in God doe. Maar noms dong dat je geeft af. Daarom ik met je. Dan doe je best. Isabi toch. No onderschat asani. En no mek no man kongi 69. Want na you offering, you grampching offering, you afopching offering. You sorgu potji den. Fu den kan go moro fara. No sorgu yo sorgu den. Maar je zet een basis die de kan go moro fara. En dat boemvoerusma edu. En desma die begrijpen is dat die na desma van 17 zetel. Na de mannen die begrijpen is. En mine na mazal den met die Gambo. Ja, maar Gambo. Tabaka. Maar ja, misschien was aan Psa. Want me orgaan is aan het toe. Misschien de koers gualok toe. Maar eerst volgende keer dat we dat over dat die. Natuurlijk, me altijd het takkie naar de senamang. Uno troe doti tap strati. Wie zou terugeren de? Want aan een regering, je doet schreef, je legt ze naam, if je troe doti tap strati. Want je legt me uit dat, ja, met troe doti me kan regeren tegen. Maar na je belastingsensie, de mij gebruik, voor ruim asanat op. Dus legt ze naam me actie, uno troe doti tap strati, hoor je kon de kring, dat je kan tak altijd, minnawan zijn naam, met dat ook grantangi, te wantralisboga.